Voor vandaag op de planning, Rubro tegen Wolf. We beginnen met Rubro, de Sledgehammer. Een compound box met een relatief lichte burst, maar wel echt heel veel schoten. Tegen Infinity, eigenlijk hetzelfde verhaal. Deze is van Wolf. Video 1 is Sledgehammer van Rubro. Video 2, Infinity van Wolf. Veel plezier.